De joystick aan de rechterkant, die is voor de beide binnenspiegels. Oh, oké. Okay. Ja? Nou, het rijtje daaronder hebben we nog, daar kunnen we het raam mee open en dicht doen aan de links van je. Ja. En het knopje daarnaast is voor het zonnescherm aan de voorkant. Meneer Quint, instructeur op de lange bus die gaat rijden voor Sintus, 21 meter lang, 3 meter langer dan de langste bus waar nu mee gereden wordt. Van de 350 chauffeurs moeten er straks zo'n 200 chauffeurs mee kunnen werken. Wat zijn de valkuilen van deze bus? Waarom moet er een instructie op los? Nou, de valkuilen zit in dit geval vooral achterin. Het venijn zit hem in de staart, echt. Het verschil met deze bus is dat hij weliswaar 3 meter langer is dan de langste bussen die we tot nu toe hebben. Maar op deze bus zit een meesturende achteras. En dat houdt eigenlijk in dat op het moment dat wij een bocht naar rechts maken, dan komt de achterkant naar links naar buiten. En dat gaat tot een maximum van 1,5 meter. Dus die achterkant die komt behoorlijk naar buiten. En dat is vooral waar we de chauffeurs heel erg bewust op moeten maken. Want daar kunnen anders schades mee gereden. En zal je ook zien in die camera dat die eigenlijk helemaal niet over de andere rijstrook komt. En als we op deze manier alle bochten aansnijden, dan is er helemaal geen probleem. Ook al zometeen op de route. Jesse Rijsma, vandaag de primeur op deze extra lange bus, 21 meter. Hoe is dat om te rijden voor een buschauffeur? Ja, het is wel leuk natuurlijk. Dat is weer wat anders dan een standaardbus. En dat willen we eigenlijk wel, dat is wel leuk. Wat maakt het anders? Ja, de lengte. Je moet beter oppassen met bochten nemen, verkeer, alles wat achter je zit. Vooral dat uitzwenken, hè? Niet alleen voor jullie oppassen, maar ook voor de automobilist die achter jullie zit. Ja, en daar moeten wij aan denken, want die vergeten dat wel natuurlijk. Want die staan daar niet bij stil. Bussen worden ingezet om de grootstromen, met name scholieren, ook te kunnen vervoeren in Zwolle. Daar zijn wat problemen mee, tekort aan capaciteit eigenlijk. In de grote bus moet er wat minder worden. Maar op termijn is het de bedoeling dat hier zo'n 8 bussen gaan rijden op meerdere dienstlijnen. Ja, klopt. Het is inderdaad de bedoeling dat het grootste deel van deze bussen zal ingezet gaan worden op lijn 9. En daarbij zullen nog een paar bussen waarschijnlijk op drukke buitenlijnen gebruikt worden. Ook weer voor het drukke, voor het grote vervoersaanbod wat we vooral in de ochtenduur hebben. Van buiten de stad naar Zwolle toe. Als je een keer een onbedacht moment hebt en je draait er wel in alsof het een 12 meter bus is. Ja, dan heb je het zijn we aan de beurt. De inzet van deze bussen, met name voor de grote hoogscholieren die jullie vervoeren. Dat is nu in de kleinere bussen best wel eens een drama 's ochtends. Ja, zover dat ze zelfs op je dashboard zitten. Dus we hopen dat dat verleden tijd is. Moet wel lukken met zo'n grote bus, toch? Ja, maar als ze allemaal tegelijk naar school moeten, dan... Maar ik denk dat we hier meer plezier van hebben. Een bus van 21 meter, in ieder geval een primeur voor deze regio. Ja, zeker. En naar ik begrijp zelfs in het land. Want wij zijn de enige concessie die straks met deze bussen rijden.